Tof dat jullie kijken naar deze nieuwe video bij B-Girls. Dit is alweer de 5e video. Ik ben hier vandaag met de gast, al voor de 3e keer volgens mij. Dat is Laura. Zusje. Maar B-Girls, daar hoor ik niet bij. Nee, daarom zeg ik ook gast. Maar nu is het alleen mijn account, Nora niet meer. Maar alleen moet ik nog de titel veranderen. B-Girl dan. Het wordt B-Girl. Dit account wordt B-Girl van alleen mij. Maar deze video gaan we opnemen, want... Even aan het Want wij gaan een unboxing doen. Nou, ja, een unboxing. Dus wij gaan laten zien hoe wij onze toilettas... Ik heb een toiletkoffer. En ik een tas gaan uitpakken. Hier zitten er 3 in. Maar dat heb ik opschuiven. Maar dit heb ik samen gekocht. In 1 keer. Ja, die 3 kon je daarbij kopen. Ik zet jouw laptop even uit. Ja, sorry. Zo. Oké. Eerst begin ik met... Ja, maar mijn koffer zie je bijna niet. Die hoef je ook niet te zien. Jij moet hem even aan de kant zetten. Daar zijn we weer. Mijn vader komt binnen. En hij wil nooit op de camera. Ik heb hier een bonnetje. een tasje. Ik vind het is een heel schattige structuur. Het heeft een hele mooie kleur. Goud. Goud of zo. Goudbronzig. Heel schattig ritje. Nu de inhoud. Elastiekjes. Ik wist dat zelf ook wel, maar gewoon haarelastiekjes om je haar te doen. Ja, mijn haar ziet er nu niet uit, want het is al 2 uur of zo. Ik heb mijn haar nog wel netjes. En anders heb ik nog hier. Het eerste tasje is klaar. Heb je geen borstel daarin? Nee, die heb ik er niet in gedaan, want ik had toen net mijn haar gekamd, maar ik heb hem niet terug in gedaan. En ik wil niks in het doorzichtige, want dat vind ik niet mooi. Ja, daar wil ze die 2 tasjes gewoon in laten. Deze is heel zwaar. Voel maar. Best wel zwaar. Voor dit zit heel veel in. Het eerste wat ik zie is een armband. Een armband. Zelf gemaakt. Een haarknip. Wel gekocht natuurlijk. Nog een armband. Alleen is dit hard. Ja, het is een harder armbandje. Nog een armband. Het is gek van armen. Het is gek van armen. Armbanden zeker. Een lak. Potje. Voor nagels. Alleen is die bijna leeg. Nog een nagellakje in het roze. Mooi. Ja, ik krijg wat binnen. Babylips. Het geeft echt kleur. Het is heel fijn. Het ruikt ook lekker. Waarom bestaat er geen ruik-app? Oh ja. Maar maakt niet uit. Dat mag nog niet. Nog een rode nagellak. Deze is heel fijn en heel mooi. En heel klein. Ja, maar hij is heel fijn. Zullen we zo gaan nagellakken? Nee. Dat we dan een andere video of zo maken? Nee. Of iets gewoon gaan doen? Ja, misschien zometeen. Een knipje voor je haar. Nog een haarknipje. Deze vind ik het leukst, die zee. Nog een nagellak. Zijn er al 4. Wel, zet in de reacties welke jullie mooi vinden. Het de bloemen. Of de roze of de bloem. Ja. Nou, het zijn allebei bloemen, maar de blauwe of de de blauwe roze. of de roze. Dan heb ik nog een nagellak. Paarse, die is ook heel mooi. Dus jij hebt alle nagellak. Ze zijn allemaal van mij. Echt niet. Een lippenbalm. Dit gebruik ik bijna. Deze gebruik ik iedere dag. Deze gebruik ik iedere dag. Deze gebruik ik iedere dag. Met slapen. Een knotje. Dus dit gebruik ik sowieso iedere dag. Nagellakken doe ik niet iedere dag. Kijk maar. Want ik heb wel een nagellak veel. Glitter En nagellak. dit. Het kan ook. Mijn make-up setje.
Ik heb dit ook iedere dag op. Nou niet. Nu niet, maar... ik had het vanochtend, maar we hebben gegeten. En nou ben ik aan de beurt. Wacht. Eerst moet ik het opruimen. Ik heb een hele mooie koffer. Dus ik vind deze ding wat ik heb gekocht heel fijn, maar het was best wel duur. Het kaartje zit er nog aan. Hij kostte 10 euro. En hier een hand. Best wel duur. Ja. Die heeft ze van mij gekregen. Want, Ja, dit is ik haar had oude deze gekocht. Dit is haar oude koffer. Ik heb hem gekregen. En laten we het gaan openen. Het eerste, ik maak nog even open. En het eerste wat ik pak zijn staafjes. Waarom heb je staafjes? Ik heb hier, als jullie aan de binnenkant zien, dit. En daar heb ik staafjes, oordingetjes in zitten. Maar ik gebruik ze dus voor de make-up. Om het weg te halen. En Misschien wil ik die later terug, hè? Die koffer. Ik zeg niet nu, maar later. Later. ja, over een jaar. Nou, dat zeg ik niet, hè. Ja, dan wil je hem over een maandje of zo weer terug. Als je dit nou niet had gezien, dan wou je hem ook niet terug. Wel, ik wil hem al heel lang terug. Wil je hem nu al terug? Doe, ga verder. 1 zitzalfje. Zalfje, zalf. Zo. Maar hij zat bijna op. Niet door mij. Ik gebruik dit elke dag. De Zwitszalf. Ja, er zit zo. Je moet het niet terug doen, je moet het hiernaast zetten. Ik zet het hier. Mijn borstel. Deze kant ook even. Deze kant ook even. Showen. Zwart met roze. Afblijven. Ik wil hem even zien. Nee, afblijven. Dat heb ik gekregen. Bij Koningsdag. Dan kan je gelijk ook dat bakje erbij showen. Een boel elastiekjes. Hier een pakje met elastiekjes. En hier losse elastiekjes. Een make-upje. Daarvoor Moet je wel openmaken. gebruik ik een staafje. Als ik bijvoorbeeld blauwe make-up mors ergens op mijn gezicht, dan zo, en dan is het weg. Wij gaan zo meteen ook een make-up tutorial maken. Dus wij gaan ons helemaal make-uppen. Hier heb ik het kwastje nou er even niet in zitten. Die ligt... Die komt haar uit stukkel. Ja, dat weet ik. Mijn kwastje is er dus. Zat hier wel een kwastje in? Ja. Ben je die kwijt? Nee. Heb je die wel opengemaakt? Ja, die heb ik al... Nee, deze heb ik nog helemaal niet gedaan. Ja, die show ik nu. Daar Oh, praat je net over. kijk. Ik heb hem net aan jullie geshowd. En daarnaast, naast die schone staafjes, heeft ze ook 2 vieze staafjes. Ja, die al een beetje gebruikt zijn. Maar die kan je nog gebruiken. Ja. La, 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 la. Armbanden. 3 armbanden. Dit zit aan elkaar vast. Zoals jullie misschien weten. Oh, dat is... Dit zijn armbandjes. Die leg ik even hier neer. En ik laat alles vallen. Ik moet even wat pakken. Nee, niet zo, niet zo. Niks zo, niks. Zo. Ja, dat is het kwastje. Maar kijk, zit de hoes om. Ik heb het kwastje. Een elastiek van Ariana. Die heb ik ook in het rood. Maar die heeft een meisje uit mijn klas nog. Dus die vraag ik wel terug. Wat denken jullie nou wat ik heb? Ik heb 4 ringen. Ik had ook een ring van mijn vriendje gekregen. Maar dat gelooft zij weer niet. Maakt niet uit, daar gaat het niet over. En ik heb hier ook nog 3 knippen in zitten. Maar ja, die hebben jullie zeker vast net wel gezien. En hier achter eentje. Maar ja, En dat was mijn koffer dus. dat was alweer de video. Ja. Dus like,
subscribe, reageer, abonneer. Tot de volgende keer.